De experts maken een kuier om te zien wat er te verbeteren valt aan de winkelstritten van Oertrup. Ze zorgen goed om harten hinnen, maken foto's en zullen de advies nieuw lang aan de ondernemers en de gemeente. Die kunnen daar een soort van leren. We gaan nog maar 4 minuten met elkaar een gesprek gaan hier op deze locatie. En als dan juist wat er al hier mogelijk is, wat nog meer kan, denk ik van ja, dat we daar nooit aan dachten of dat het er nog net is. Oertrup is net het enigste plek dat de winkelstritten bezoeken wordt. Midjes is er ook een bezoek om bij het zwijgbracht. Bij de dwarpen krijgen weerdevolle tips, want de experts is er geen iepen dwarren in te traapjen. Een paar verbeterpunten voor Oertrup willen ze alvast wel ja. De rustige omgeving zou ik zeggen, die moet je houden. Dat heeft waarde. De groene omgeving heeft waarde. Misschien kan je nog iets meer groen naar binnen brengen. Dat zou ook mooi zijn. Wat ik ook een beetje mis is echt een centraal punt. Waar mensen zitten. Waar mensen met elkaar praten. Waar je gezien kan worden. Een soort pleintje zeg maar. Naast de gemeente stek ik de ondernemers er een soort van op. Zo hoop je dat, door het centrum onttrekkelijk te maken, de leegstand oppakt worden kan. De ondernemersvereniging hoopt het wel dat elke niet er iepen versteert. En dan zei ze van jongens, mij dat rapport, naar je winkelier daar jongens, serieus naar je eigen winkel. Hoe komt het naar boeten daar? Als je erin terug dwarf en rijdt, hoe zit je winkel eruit? En is het aantrekkelijk om mij de auto even te stappen, om even een bosje bloem of een patatje te geven?